Iedereen kan snel lezen. Wel, als je weet dat ons brein tot 4 keer sneller woorden kan verwerken dan dat we ze kunnen lezen, ja, dan hebben we nog marge. En als je dan ook nog weet dat een gemiddelde persoon die kan lezen tot 250 woorden per minuut kan lezen, ja, dan kunnen wij allemaal met gemak aan 1000 woorden geraken. Nu, hoe komt dat dat we eigenlijk trager lezen dan dat we zouden kunnen lezen? 2 redenen voornamelijk. De eerste heeft te maken met subvocaliseren. En subvocaliseren, wat is dat? Dat is eigenlijk het binnensmonds mompelen en opzeggen van woorden. Je wil mee in je hoofd eigenlijk zeggen wat er staat. Ja, dat vertraagt natuurlijk het lezen. Hè. En de tweede reden, en dat is misschien wel de belangrijkste, dat is het feit dat wij terugspringen. Hè. Ik ga het voor u doen, je springt terug. Regressie noemen we dat met een ingewikkeldere term. Nu, aan subvocaliseren aan zich kunnen we weinig doen. Het enige dat helpt, dat is dat je gewoon sneller leest. Want als je snel genoeg leest, ja, dan is het in je hoofd nonsens. Dan ga je niet meezeggen. Ja? Het zou ook jammer zijn om daar te veel aandacht aan te besteden. Dat is totaal niet nodig. Aan het tweede, daar kunnen we wel veel aan doen. Regressie, dat terugspringen. Want hoe komt het eigenlijk dat we terugspringen? Ja, dat heeft er net mee te maken dat ons brein veel meer informatie kan verwerken dan dat we eigenlijk op dat ogenblik lezen. Maar het heeft ook vooral te maken met een vertragingseffect. Het duurt even voordat we bewust worden van de informatie dat we tot ons genomen hebben. En ons brein heeft zoiets van, wat was dat hier? En hij wil terugkeren. Dat is regressie. Wat kunnen we nu doen aan regressie? Ja, het ligt alweer voor de hand. Hè. Als we snel genoeg lezen, ja, dan heeft ons brein geen tijd om af te vragen wat was dat hier? Maar we kunnen onszelf daar heel goed bij helpen. En dat is eigenlijk de clou van te leren snel lezen. We gaan onze ogen helpen. We gaan onze ogen begeleiden en we gaan ons trainen om onze pointer dat we kunnen gebruiken, om onze vinger gewoon te volgen terwijl dat we lezen. We springen niet terug en als vanzelf gaat de snelheid naar omhoog. En dat is eigenlijk de essentie van het leren snel lezen.